Yo mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we lekker een rondje rijden met de boys. Doe een duimpje omhoog. Abonneer ook zeker als je het nou leuk vindt. Nou, laten we gaan rijden. Mijn bril vergeten, dus ik heb niet echt tranen in de ogen, jongens. Zo mensen, we rijden weer lekker met de boys. Woe! Heerlijk weer, lekker met trein gewoon, thermos met trein. Hè? Kopje heet dat, hoe heet dat? Ja. Je kan best wel ver nog, hè, die ene laatste. Ja, dat is ziek. Dat is ziek, hè? Dat speet daar wel, joh. Gaat al hoog, ouwe. Wie telt eraf? Fijn telt af. 3, 2, 1. Bijna. Beste.
ik zie het. Die achterrem die kan ik ook veel beter mee. Een beetje tikken. Ja. Oké jongens, ik ga even een topsnelheid proberen op, wat zal dit zijn? 200 meter misschien? Nee, wel meer trouwens. Dus dit is niet echt een eerlijke test, want ik heb al een keer de 136 gehaald met dit ding. Natuurlijk alles op privéterrein, net zoals we nu hier doen. Alles op privéterrein en alles wat niet op privéterrein lijkt, is erin geëdit. Dat is allemaal artificial intelligence. Wij hebben allemaal hier gewoon brommers en motoren die 45 km/h gaan en een maximale kilowatt van 11 kilowatt hebben. Verder doen wij niks illegaals en is het allemaal veilig gedaan. Artificial intelligence voor de edits en privéterrein, dus dat is mooi. Ik zit dus heel vies op... Nee hoor. Wee. Oh ja jongens, ik ben vergeten te zeggen, ik ben nu aan het rennen. Maar ik heb vanochtend een teenoperatie gehad, een teenoperatie. Met nagels ingegroeid. Oh, dat waren coole shots, hè? Ik hoop niet dat hij in mijn KTM crasht trouwens. Wat een snelheden, het is echt niet normaal. Besef dit zometeen op zomeravonden met 20 graden. Oh, oh, oh. Bijna thuis, lekker. Dan gaan we editen en dan deze video komt als het goed is morgen.